Er is in Friesland te min omdenken van sporters met een verstandelijke beheiding. Dat zei voorzitter Bert Kuiper aangerin van de afsluiting van de Special Olympics. Sportverenigingen zorgen soms vreemd op wat vregen we dat zich activiteiten van verstandelijk gehandicapte sporters organiseren. Om clubs te helpen, heeft de Special Olympics een fonds oprichten waarin €100.000 zit. De Ljouwter politiek boegt een miljoen voor een burgerinitiatief van een groep Ljouters die net willen dat er nog meer studentenflats komen in het Rengerspark. Ze willen dat de gemeente onderzoekt dat er in leegstaande kantoorgebouwen een wenruimte voor studenten komen kan. Je hoort het in het park een wentour openen voor studenten. Het is de bedoeling dat er nog 2 bij komen. De aankomende weekend ben er in Friesland op zijn minst 5 bjemmen omzegen, maar erin nesten van roofvogels. In elke dag gaat het om de nesten van moezenvalken. Bij de Snissemarkt binnen 4 bjemmen omhellen, bij Sondel op zijn minst 1. Nevens de politie dat jongens of nachts gebeurt. Joen en vannacht is het droog, het wordt 13 graden. Morgen de zinnen er weer bij, dan 18 graden en is die de matige onkrachtige noordenwind.